Op een wien viel het jood nog fris aan en die kwam dan ik uit het noordwesten wel matig, soms vrij krachtig, maar in de zinnen en in de leiden wie het best wel uit te houden. Ja, het zijn geen hege temperaturen meer en we zullen deze week een koele week hebben. Wel, joen en vannacht wordt het koud, helder en rustig waar, maar een temperatuur om er bij de 3 of de 4 graden heen en dat bezit op een soort plek een vroegstaande groen, dus denk even om mijn plantjes die dan het zinken. Op Eiland luidt de temperatuur met 6 of zo'n graden wat hoger, maar dat is onder invloed van windrichting en natuurlijk het wat zeewetter. Ja, de wind die komt nog altijd uit het noordwesten bij, want het noorden en die is zwak op zijn heegst matig. Dan zetten we terug naar het waar van morgen. Een droog dag, eerst flink wat zinnen, staan gewoon meer en meer bewolking, maar ont in die junta droog waar. De temperaturen morgen net al te heeg, 13, 14 graden, misschien in het zuidoosten nog 16. En de wind uit het noorden en het noordwesten waait. En die is matig en vrij krachtig. Ja, viel toch wel koud aan. En ik denk zelfs dat de wind later wat meer naar het noordoosten gaat. In de nacht hebben we kans op wat reën, maar dat geldt vooral voor het zuidoosten van de provincie. En dan zetten we op naar het vooruitzicht. Tonge een droge dag. Tonge een temperatuur om bij de 14 of de 15 graden heen. En als ik zo zocht naar vrijdag sneeuw, dan heb ik kans op een buiken, maar had de droge periode de oerhoorn en de zinnen is er ik flink bij. Maar die temperaturen, ze wollen maar net omheen, zo'n 14, 15 of 16 graden. Nou ja, we moeten morgen maar wel even in het waarsje.